Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Minister Silvania wil tarievenonderzoek. De minister van Gezondheidszorg heeft hierover een brief geschreven aan de Curaçaose Zorgautoriteit. Silvania wil dat onderzocht wordt wat de daadwerkelijke kosten zijn binnen de zorg. Het gaat om een kostprijs, doelmatigheid en tarievenonderzoek van de apotheken. Er is al een tijd lang een gesprek met de Vereniging van Apotheken en Eigenaren, de SVB en het ministerie over een receptregelvergoeding. En nu wil de minister dat er zo snel mogelijk een onderzoek wordt gedaan en dat er uiterlijk 24 november meer duidelijkheid kan worden gegeven, zodat voor eind van het jaar er een beslissing kan worden genomen over deze receptregelvergoeding. De minister wil het aanpakken en wil ook voor het eind van het jaar daadwerkelijk iets door kunnen voeren. De apothekers tegelijkertijd hebben dit weekend de noodklok geluid omdat ze vinden dat er te lang gewacht wordt met een aanpassing van die receptregelvergoeding. Dat zegt de apothekersvereniging VAE. Ze hebben hun bezorgdheid geuit over de toekomst van de apotheeksector en vragen zich af of er nog perspectief is. De vereniging kijkt terug op de veranderingen sinds 2001. Toen werd de receptregeling ingevoerd en sinds die tijd moest er eigenlijk weer wat veranderen. Maar dat is nooit gedaan, al dus de apothekers. En ze benadrukken dat dit nu zo snel mogelijk moet gebeuren. Het lijkt er dus op dat zowel het ministerie als de apothekers allebei graag een aanpassing van de regelingen willen. Taxivakbond tegen reorganisatie. In een interview met de Extra zegt Giovanni de Caster van taxivakbond STO dat hij het niet eens is met de manier waarop de overheid bezig is met het herorganiseren van de publieke sector, het publieke vervoer. Het gaat zowel om taxichauffeurs als om bussen, maar wat betreft de taxis zegt de Caster dat de plannen die nu op tafel liggen niet gunstig zijn voor taxichauffeurs. Er is momenteel een limiet van niet meer dan 150 vergunningen. Dat wil de overheid vrijlaten, maar dat zou kunnen betekenen dat er veel meer taxichauffeurs komen en dat er dadelijk niemand nog kan rijden voor een voldoende salaris. De Caster wil dat er een wijziging van de plannen komt en wil daarover in gesprek blijven. Zorgen over vape en lachgas. De partijen PAR en MAN hebben een brief gestuurd om zo snel mogelijk een vergadering in het parlement te houden met vertegenwoordigers van FMA. Deze vereniging die zich bezighoudt met mensen die verslaafd zijn, heeft onlangs in een rapport laten weten dat het gebruik van vapen en lachgas onder jongeren zorgwekkend is. En daarover wil de partij MAN en PAR praten met de ministers van Gezondheid, Silvania, en Justitie, Shelt en Hato. Gewonden bij auto-ongeluk. Dit weekend vond er een auto-ongeluk plaats op de Camina Hensley-Meulens. Het lijkt erop dat iemand aan de verkeerde kant van de weg reed. Dat leidde tot een ongeluk. 2 auto's knalden hard op elkaar. Beide chauffeurs moesten naar het ziekenhuis worden gebracht. Er is ook een elektriciteitspaal geraakt. Die viel half om. Daar ontstond brand. Het was een chaos op de Hensley-Meulens. En volgens verschillende media zou de chauffeur die aan de verkeerde kant van de weg reed gedronken hebben. En dat zou de reden zijn voor het ongeluk. Opnieuw manifestatie voor Palestina. Vorige week woensdag was er een manifestatie en afgelopen zaterdag weer hebben mensen gedemonstreerd om aandacht te vragen voor de vreselijke situaties van de burgers in Palestina. Het gaat over het conflict dat volledig uit de hand gelopen is tussen Israël en het Palestijns gebied. Volgens de organisatie Curaçao for Palestine moet er een staakt het vuren komen. Tegelijkertijd is op Sint Maarten een manifestatie die was aangekondigd voor afgelopen zondag afgelast. Tenminste, de overheid heeft het verboden omdat ze de garantie niet kunnen geven dat de publieke orde niet verstoord wordt door de manifestatie. Er zou op Facebook onder meer zijn opgeroepen tot het vernielen van eigendommen en het verbranden van vlaggen. Daar wilde de overheid van Sint Maarten niet aan meewerken en daarom hebben ze de manifestatie geen vergunning gegeven. Curaçao opnieuw tegen El Salvador. Vorige week speelde Curaçao tegen het team van El Salvador vriendschappelijk. Het eindigde 1-1. Vanavond om 8 uur zullen ze weer tegen elkaar spelen. En volgens de Extra lijkt het erop dat het team van Curaçao grotendeels hetzelfde zou blijven.
Vorige week was het niet druk in het stadion en waren weinig toeschouwers. Het is te hopen dat er vandaag meer mensen naar het stadion toe zullen gaan. Even ruimte voor reclame en dan hebben we meer nieuws. Censo ta 100% anonimo. Ni CBS, ni e encuestador que ta visitabu, no que sa direito de família em particular. Mas bien nanta interessa pa colectar informação de totalidade. Pa criar vista correcto e exacto de Corsou su hogar e habitante nan. Pa instância na Corsou, hanya bom data, cu qual nan por tomar decisão informar. Pa nos país por planificar e desenvolver melhor. Por exemplo, quanto gente empleada e desempleada tem? Den qua barrio? Quanto gas mister de corrente? E quanto tem painel solar? Ora acaba de coletar dados e suma de cifra total, tá desassi de tur informação individual. Família cooperar, sa cu censo 23, tapahanha vista total e anônimo. PCI é família que tá cooperar. Abo dambe? Panosa com nos ta. Kan u niet ontgaan zijn, in Nederland zijn er verkiezingen voor de Tweede Kamer. De meest spannende verkiezingen sinds jaren, zo zeggen politiek analisten in Nederland. En Caribisch Netwerk heeft op een rijtje gezet wat de politieke partijen allemaal voor het Caribisch gebied van het Koninkrijk willen betekenen. Er zijn duidelijk verschillen. Er zijn ook partijen die helemaal geen aandacht besteden aan het Caribisch gebied. Maar het is interessant om even van de grootste politieke partijen in Nederland op een rijtje te zetten wat hun plannen zijn voor het Caribisch deel van het Nederland. De VVD, de partij van Mark Rutte, wil dat de financiële situatie op Aruba, Curaçao en Sint Maarten verbeterd wordt. Ook wil de partij het makkelijker maken voor de 6 eilanden om zichzelf onafhankelijk te kunnen verklaren. Dit door een expliciete bepaling in het statuut in te voeren. Nieuw sociaal contract van Pieter Omtzigt, een van de partijen die het goed doet in de peilingen, zegt dat de Nederlandse regering mede verantwoordelijkheid moet nemen voor de 6 Caribische eilanden. Dit betekent niet alleen financiële hulp verlenen, maar vooral ook voorwaarden voor goed bestuur versterken en ondersteuning bieden bij het creëren van een eigen verdienmodel. Daarnaast wil de partij de positie van het Papiamento verbeteren. De combinatie GroenLinks-PVDA wil gelijkwaardigheid tussen Nederlanders in Caribisch en Europees Nederland terechttrekken. Op dit moment moet de machtsbasis worden hersteld. Er is momenteel geen sprake van een gelijkwaardigheid binnen het Koninkrijk. En een van de manieren om dat te doen, aldus GroenLinks-PVDA, is om de gevolmachtigde ministers van Curaçao, Aruba en Sint Maarten de mogelijkheid te geven zelf een rijkswet in te dienen en hierover mee te stemmen. Dit zou ook voor gedelegeerde statenleden moeten gelden. De PVV van Geert Wilders doet het goed in de peilingen, maar in haar verkiezingsprogramma staat er niets specifieks over de Caribische eilanden of het Koninkrijk. En tenslotte in deze opsomming de BBB, de Boer-Burgerbeweging, die vindt het Caribisch deel van het Koninkrijk, net als het Nederlandse platteland, dat die te weinig aandacht krijgen en dat er meer aandacht moet worden besteed. De eilanden zijn voor Nederland meer dan alleen een vakantiebestemming, aldus de BBB. En de staatssecretaris Koninkrijksrelaties, die in de nieuwe regering wordt benoemd, zou zich meer moeten richten op Curaçao, Aruba en Sint Maarten en minder op Bonaire, Sint Eustatius en Saba. De BBB heeft ook een verkiezingsprogramma in het Papiaments. Wilt u ook van de andere partijen? Er doen namelijk 26 partijen mee tijdens deze parlementsverkiezingen. Dan kunt u naar de website van Caribisch Netwerk. Die hebben van de grootste, bijna van eigenlijk alle partijen wel op een rijtje gezet wat hun belangrijkste punten zijn. Doe er uw voordeel mee. Het is interessant om te zien wat zich in Nederland gaat afspelen, omdat het ook weer gevolgen heeft voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. Dit was het belangrijkste nieuws. Dit was Extra Journaal. Wij zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.